Welkom vrienden bij deze allereerste 100% coronavrij. En met 100% coronavrij bedoel ik ook 100% coronavrij. We gaan het even niet hebben over corona. Waar ga ik het wel over hebben? Over een vleeshakselaar. Ik heb er zelfs een liedje van gemaakt. Waarom? Vraagt u zich af. Waarom niet? Zeg ik. Maar zo komen we niet verder. Er zit een geschiedenis aan vast. Wij zijn trouwe vierders van koninginnen/koningsnacht in Utrecht. En altijd hebben we veel lol met onze partners in crime. En soms hebben we ook een kraampje. In 2009 had mijn vriendin Erika een vleeshakselaar te koop. En ik dacht dat het een goed idee zou zijn om ter promotie een liedje te schrijven voor de hakselaar. Dat liedje bleek achteraf niet nodig. Nog voordat ik het liedje één keer had kunnen uitvoeren, was de hakselaar al verkocht. Gelukkig heb ik er nog een heel mooi liedje aan overgehouden, want voor het geld hoef je het niet te doen. Ik moet bekennen dat een grote inspiratie voor het lied van de film Fargo komt. Wellicht kent u deze, en zo niet, kijken, nu! Of in ieder geval na dit liedje. De fantastische Frances McDormand speelt in de film een glansrol. En de hakselaar speelt ook een rol, zij het een wat dubieuze. Genoeg gepraat! Schakelen wij nu live over naar de Koekoek Studios. Alwaar onze artist in residence, Guido. Hallo. Hallo Guido. Het nummer live voor jullie zal uitvoeren. Guido, neem het weg. Vleeshakselaar, je ruikt een beetje raar. Je zit vol met rode vlekken en op de rand ligt nog wat haar. Niemand wil je kopen. Tenminste niet in het openbaar, maar in mijn geluidsdichte kelder wordt u de nieuwe eigenaar van deze vleeshakselaar. Je zegt, we moeten praten, je gaat nu echt bij me weg. Je gaat meteen je koffers pakken, waar ik die heb gelegd in de kelder. Hoezo raar? Daar ben jij nog nooit geweest. Ja goed, ik loop wel mee, want in het donker heb jij vrees. Plots doe ik dan het licht aan en uit je mond ontsnapt een vloek. Je schrikt jezelf de pleuris, want wat staat daar in de hoek? Vleeshakselaar, je ruikt een beetje raar. Je zit vol met rode vlekken en op de rand ligt nog wat haar. Die meneer wil je wel kopen, maar hij is een twijfelaar. Maar voel nou aan die scherpe mesjes, die gaan door bot, het is echt waar. Deze vleeshakselaar. Hey schoonmoeder, wat een verrassing, sta jij hier zomaar voor de deur? Je blijft een maand of wat logeren, want je bent wat in mineur. Dan kunnen wij mooi voor je zorgen, en weet je waar je slaapt vannacht? Ik breng je naar de kelder, want daar rust je lekker zacht. Plots doe ik dan het licht aan, je krijgt al spijt van je bezoek. Je krijgt een hartverzakking, want wat staat daar in de hoek? Vleeshakselaar, je ruikt een beetje raar. Je zit vol met rode vlekken en op de rand ligt nog wat haar. Ik zal een demonstratie geven, ja hier voor u op het trottoir. Dus als u mij een hand wilt geven, maak ik iets lekkers voor u klaar. Met deze vleeshakselaar, hij ruikt wel wat raar. Op de rand ligt wat haar. Deze vleeshakselaar. Dankjewel voor het luisteren. En wellicht tot de volgende keer. Doei!